aflevering van Top Names, programma van Roland Stekelenburg en Erwin Blom. Over hoe nieuwe technologie alle facetten van de maatschappij op zijn kop zet. De eerste aflevering was Maurice de Hond te gast. Toen hij hoorde dat Robert Gaal in de tweede aflevering te gast zou zijn, zei hij: Wakupa, dat is een goed product. Robert, welkom. Dankjewel. Voor de mensen die het niet weten, in eerste instantie was Wakupa een... Ik denk dat jullie het zelf toen een Last FM van de software noemden. Ja. Ja, de plek waar je kon, waar jullie keken welke software ik had, hoe vaak ik die gebruikte. En op basis van mijn gedrag en mijn software, dat vergelijkend met andermans software, me aanraden wat wellicht ook iets voor mij zou zijn. Maar dat zien jullie eigenlijk helemaal niet meer. Ja, dat was het idee inderdaad. Maar dat idee bleek toch later een stukje anders uit te pakken. We zijn inderdaad gestart als sociaal netwerk voor software. Hè. Wij hadden als object binnen een sociaal netwerk een applicatie. De applicatie die je vandaag dat dan gebruikt, video editors. En op een gegeven moment hadden we ook de browser en keken we ook in de browser van wat doet iemand nou als hij op het web is. En toen we dat aan het doen waren, toen kwam er een partij naar ons toe, Wired Magazine. En die zeiden van, weet je wat jij moet doen? Je moet mij een reportage geven over wat Wired lasers doen op hun computer. Nou, in eerste instantie hadden we zoiets van, echt niet, daar hebben we helemaal geen zin. En op een gegeven moment was het Koninginnedag. En toen hadden we een ingeving. En toen zijn we ook gestopt met de feesten. Zijn we linea recta naar het kantoor gegaan en hebben we het gebouwd. En dat is uiteindelijk QD geworden, Queen's Day. Okay. Maar ik zeg altijd tegen mijn klanten dat het quantitative data is. Heel goed. En kort gezegd is dat eigenlijk een product waar we nu volledig voor gaan. En dat is een dashboard. Ongeveer gelijk aan bijvoorbeeld een Google Analytics. Maar voor elke website op het web en voor elke doelgroep op het web. Dus we werken nu bijvoorbeeld met klanten zoals TNS Nipo. We zijn bezig met een project met Google bijvoorbeeld. Met die partijen werken we samen om binnen hun onderzoekspanels, dus met de goedkeuring van de panelist, om die mensen te volgen. Om ze waarde terug te geven, onderzoeksresultaten, maar ook bijvoorbeeld geld. En in ruil daarvoor maken wij een heel mooi dashboard waar je precies die analyses in kan doen. En dus je moet je voorstellen dat ik ben bijvoorbeeld bol.com. En dan weet ik alles over mijn eigen website, maar ik weet niks over Neckerman. Nou, en dat kunnen wij precies vertellen hoe Neckerman ervoor staat. Of mensen die een dvd kopen online bijvoorbeeld. En hoe kun jij dat zeggen, hoe Neckerman ervoor staat? Nou, wat we eigenlijk doen is, we volgen op dit moment 25.000 Nederlanders. Die zijn vooraf geselecteerd. We volgen ze ook anoniem. We hebben geen namen of e-mailadressen van die mensen. Hoe selecteer je die? Dat wordt geselecteerd door bijvoorbeeld klanten van ons. TNS Nipo, Synovate, allemaal onderzoeksbureaus. We hebben ook een eigen panel via PanelClicks. En die mensen die volgen we, zeg maar, van dag tot dag. En we brengen in kaart wat voor mensen dat ook zijn. Dus we weten bijvoorbeeld, rijden ze een Volvo of een Ford? Of we weten bijvoorbeeld hoeveel ze verdienen en hoe oud ze zijn. En aan de hand daarvan kun je dus echt een hele goede analyse krijgen over van, nou, hoe ziet mijn digitale doelgroep eruit, zeg maar. Wat doen mensen digitaal? Dat is de vraag die we hebben beantwoord. Kun je me eerst even vertellen hoe dat gaat? Ik zie het voor mijn Koninginnedag, biertje. Ja. Het team van Wakupa, shock door Amsterdam. Jongens, nog eentje, ja, is goed. Jij was erbij, hè? ineens was er een idee. Hoe gaat dat? Ja, het was heel bizar. We zaten gewoon met... kijk, het is een klassiek gevalletje van wat ze nu heel erg snel pivoten noemen. Maar klanten die willen een bepaald iets. In eerste instantie voel je jezelf een beetje raar, want je bent een sociaal netwerk aan het bouwen. Maar op een gegeven moment weet je gewoon van, ja, wacht eens even, dit is echt, dit kunnen we niet meer negeren. Kijk, je kan negeren tot het moment waarop je echt een hockeystick hebt. Hè, waarop je bijvoorbeeld je omzet zo enorm gaat groeien, dat je wel die keuze moet maken. En het is allemaal niet zo zwart-wit geweest, want we hebben nog een hele tijd geprobeerd om het social network ook nog door te zetten. En dat doen we nu ook nog op een subdomein van onze hoofddomein. Maar ja, op een gegeven moment dan moet je verder, zeg maar. En we zagen gewoon van, ja, er is een fundamenteel probleem wat wij altijd hebben geprobeerd op te lossen. Namelijk, wat doen mensen digitaal? Dat willen we altijd al oplossen. We willen altijd weten wat mensen doen. En nu kunnen we het doen over grotere datasets. We kunnen het doen met mensen waarvan we meer meten en weten ook. Van mensen die willen dat we ze volgen en die ook heel graag daaraan bijdragen. Dus het is een hele, hele toffe manier. En ja, op Koninginnedag zaten de sterren misschien op één lijn of zo. En toen hadden we gewoon net even de manier waarop je dat moet aanbieden en de manier waarop we dat leuk zouden vinden, dat kwam even net om de hoek kijken, zeg maar. Ja, dus het was niet eigenlijk, het was hoofdzakelijk markt, maar het was eigenlijk 90% denk ik van hoe wij het leuk zouden vinden om dit te bouwen, zeg maar. Ja. Dus je zegt, jouw passie is data. Wat kan ik te komen weten over mensen, wat ze doen en wat heb ik eraan? Ja, precies. Ik bedoel, je hebt nu zo'n hele stroming online big data en dat heeft nu een woord, maar er zijn al jarenlang zijn er al mensen mee bezig. En dat komt omdat
op dit moment zijn er heel veel kleinere bedrijven. Bijvoorbeeld ook, je noemde net Last.fm. Hè? Die hebben ontzettend veel data over wat mensen leuk vinden. Nou, er zijn bedrijven die datzelfde hebben in healthcare of die datzelfde hebben in mobiel. En al die bedrijven hebben een uitdaging om daar soep van te maken. En dat is juist het mooie. Concreet voorbeeld, we hebben nu meer dan 1 miljard rijen in onze database. Als je daar even een beetje slim mee omgaat, kun je er echt diamantjes uithalen van kennis. Weet je, dat kun je daar eens een voorbeeld van geven? Ja, dat is goed. We hadden bijvoorbeeld voor een grote retailer, ik mag helaas niet zeggen wie, hadden we onderzocht hoe mensen omgaan met... Trouwens, mag het wel zeggen, van bol.com. Ik wou zeggen, van ons mag het wel, hoor. Ja, nee, het is ook gepresenteerd door hun, dus dat is geen probleem. Bol.com die had onderzocht hoe mensen een DVD-recorder kopen. Want op dit moment, als jij een DVD-recorder koopt, dan weet je eigenlijk nog niet zo goed dat je moet kopen, want je hebt ook nog een HD-recorder. En op dit moment weet je gewoon niet welke je meer moet kiezen. Nou, wat toen gebeurd is dat bol.com op basis van onze data gewoon eens terug is gaan kijken. We hebben mensen die een DVD-recorder hebben gekocht op bol.com. Wat hebben die daarvoor gedaan? En dan weet je eigenlijk alles over. En je weet welke vergelijkingssites zijn ze geweest. En het bleek gewoon dat ze vergelijken zelfs vergelijkingssites om uiteindelijk te komen. Als ze langs Tweakers komen, dan heeft bol.com geen enkele kans meer. Want Tweakers.com die is zo goed voor die kleine winkels. Dan heeft bol.com die delft aan het onderspit. Maar als bol.com meer met reviews weet te doen, dan kunnen ze hun inkomsten verhogen. Nou, dat was samen met Sinovate gedaan, dat onderzoek. Wij leveren hun dat dashboard. Sinovate die doet het graven, die gebruikt onze tools daarvoor. En die konden die dingetjes eruit halen. En ja, ik heb nog legio voorbeelden. Er was nog eentje met bijvoorbeeld iets met de ANWB, waarbij je ging kijken naar autorijders. Je ging kijken wat die belangrijk online vinden. Heel veel met zoekgedrag te maken. Hè? Dus als je als er zo'n aswolk over Nederland heen raast, wat voor effect heeft dat op KLM.nl? Ja, al dat soort dingen. Dus dat is, het komt neer op eigenlijk data-intelligentie in wat wij leven. Maar dat is niet jullie achtergrond. Nee. Dus waar haal je die deskundigheid vandaan? Nou, ja, het is eigenlijk wel een beetje onze achtergrond. Want waar we altijd goed in waren, was het vergaren van data en het begrijpelijk maken van data. En of je dat nou voor een consument doet, of voor een marketeer, en of in ons geval een onderzoeker. Ja, daar is eigenlijk niet zoveel. Ik geloof niet dat daar een verschil tussen zit. Het is ook heel grappig dat mensen naar mij toe komen en zeggen van... Oh, nu zit je in de enterprise. Maar zo voel ik het helemaal niet. Want, ja, wij hebben er gewoon nog gebruikers. Alleen, ja... Ze hebben misschien niet meer geld, ik weet het niet. Hey, er is iemand, we beantwoorden zoveel mogelijk vragen die langskomen via de hashtag FMT Live. En Kors vraagt, hoe denk jij over privacy en e-cookies? Ja, kijk, wij registreren niks op basis van cookies. Dus ik ben heel blij dat die discussie aanwakkert. Ik vind wel dat op dit moment is het zo dat er is nu wetgeving dat je een cookie moet zetten om te laten weten dat iemand geen cookie wil hebben. Wat eigenlijk een beetje, die wetgeving die klopt voor geen. Als je kijkt naar de privacy gedeelte, dan denk ik dat wij daar heel erg proberen om op de voorgrond te staan. Maar dat heel weinig partijen ons daar officieel in steunen. Ik zal je uitleggen wat ik daarmee bedoel. Wij zijn bijvoorbeeld lid van de ESOMAR, een onderzoeksorganisatie. Wij zijn lid van de MOA, een Nederlandse onderzoeksorganisatie. We hebben ons aangemeld bij het College Bescherming Persoonsgegevens. Maar geen van die instanties wil ons testen, wil ons toetsen. En wat ik kan zeggen van, bij ons kun je altijd je data verwijderen. Bij ons kun je altijd je data inzien. Wij verkopen je data nooit, altijd anoniem. Nooit is het persoonlijk identificeerbaar. Al dat soort dingen, dat vind ik heel belangrijk als bedrijf. Maar er is eigenlijk niemand die mij daarop controleert. En dat vind ik schadelijk. Ik heb bijvoorbeeld met Bits of Freedom hebben we daar vaak overleg over. En die zijn van mening dat zij die rol zich niet op moeten nemen. Het wordt wel heel erg vaak aan hun gevraagd van... wil je consumentenbond worden van het internet? Ja. Maar dat zien ze nu eigenlijk niet zitten, want ze zijn meer een waakhond. Ja, maar ik loop een beetje blaffen en je moet niet regeltjes hebben. En daar is dus het punt. Ik denk dat als je het hebt over privacy, dan moet er iemand zijn in Nederland die dat controleert. En het is nu bijvoorbeeld zo dat je hebt ISO-keurmerken, maar je hebt eigenlijk geen ISO-keurmerk voor privacy. En dat mag er best wel komen, vind ik. Maar ik denk ook dat je gewoon zelf een beetje verantwoordelijkheid moet hebben. Als je bij ons zo'n tracking-applicatie installeert, dan staan er daar 5 iconen. En die iconen leg je gewoon uit wat er aan de hand is. Heb je wel eens de privacy-overeenkomst van Facebook gelezen? Dat is 90 pagina's lang.
Bright had laatst een heel mooie... Heb je Megels helemaal gelezen? Nee, zeker niet. Maar is wat jullie doen nou hetzelfde als... dat vraagt Erwin Bogert ook. Van cookies, weet je wel, het volgen en tracken. Is het hetzelfde wat jullie doen? Wordt jullie business ook bedreigd door wetgeving op dat? Nee, helemaal niet zelfs. Want wij werken dus niet met cookies. Wij werken met een applicatie die je zelf downloadt. En daarnaast ben je onderdeel van een panel. Dat is eigenlijk een soort van dubbele... Je hebt toestemming gegeven. Je doet vrijwillig mee. En je krijgt er ook voor betaald. Of je krijgt er bij sommige... Wat krijg je er voor betaald? Spa-punten voor. Dat varieert. Sommigen betalen €15 per maand. Anderen betalen €1 per week. Dat hangt helemaal vanaf. Soms krijg je ook bijvoorbeeld een aanbieding. Dus dan krijg je van... een broodrooster aan het einde van de maand, zeg maar wat. Of er wordt iets uitgedeeld. Dat is allemaal de onderzoeksbureaus. Die staan er altijd tussen. Dus ze gaan altijd in partnership aan met die onderzoeksbureaus. En die laten ons echt niet die mensen met zijn marketingdoeleinden aanvallen. Want dan is hun hele business staat op scherp. Ja. Dus dat, zo hebben wij dat eigenlijk opgelost. Van, laten we samenwerken met die partijen. En daarop... daarmee echt alles goed dicht in, zeg maar. Is privacy niet veel voor de gewone gebruiker eigenlijk niet een veel te ingewikkeld onderwerp? Zeg maar? Je weet niet om te bevatten wat gebeurt er met je gegevens. Of welke gegevens zijn er beschikbaar en wie kan er dan wat mee? Ja, ik vind dat is een goed punt dat je hier aan raakt. Maar ik vind dat wij, zeg maar, de mensen die privacy wel belangrijk vinden, of mensen die technologie snappen, die moeten daar op de voorgrond staan. Die moeten daarin heldere keuzes maken. En je kan dus zeggen van, ik vind niet dat gebruikers dat belangrijk vinden. Misschien vinden ze dat ook niet, dus ik laat het eruit. Maar als ik iTunes aanslinger en dan krijg je weer zo'n overeenkomst die ik weer moet accorderen. Niemand leest dat ding. Ja, klopt. En Bright heeft een heel mooie feature gedaan deze maand in hun blad. Die hebben die dingen uitgezocht en een rapportcijfer gegeven. En iedereen die dit luistert, even dat gaan kopen. Ik werk niet voor de Bright, maar ik zou echt dat gaan kopen. Want wordt gewoon uitgelegd wat privacy, zeg maar... Wat voor vrijheden er met onze privacy worden gemaakt. En dat is wel... Als je nu weer leest dat bijvoorbeeld de VVD weer een soort van afgekapte internettap wil gaan doen. Of een soort van een halve Chinese firewall. Ja, daar word ik niet vrolijk van. We hebben het bij de G8 gezien. Hè, dat natuurlijk serieuze... de tendens is gewoon weer richting het reguleren van het internet. Ja. Regeringen die er allemaal wat mee willen. En eigenlijk het heel vervelend vinden dat... Dat iedereen daar maar wat doet. Het wordt een beetje aangewakkerd door dat ook bijvoorbeeld hoe mensen denken over kinderporno. Mensen denken over kinderporno als in laten we het gewoon verbieden, maar zo werkt dat niet. Je moet met andere mechanismes moet je daar naar kijken. Ten eerste moet je inspannen op hele andere velden dan misschien wel het internet. Dat zijn misschien realiteiten die zij niet willen zien. Hey, en een vraag die iemand stelt en die eigenlijk een beetje aansluit op wat in mijn hoofd opkwam. Zoals jij het uitlegt. Doe je goede dingen voor de site bijvoorbeeld, ons bureau. Maar met wat jij weet, kan jij voor goeds doen voor mij als bezoeker, als surfer? Want je weet, je hebt eigenlijk ook allerlei data die voor mij belangrijk zou kunnen zijn. Ja, mensen die onze applicatie hebben geïnstalleerd, die krijgen dat ook terug. Dus er is een hele pagina waar ze op kunnen inloggen. En daar zien ze welke applicaties het meest gebruiken, hoe productief ze zijn geweest. Eigenlijk alles wat we ook hadden in het sociale netwerk. En ik denk daarnaast... Dat het voor ons allemaal. Ik heb ooit eens Nelly Kroes het heel mooi horen uitleggen. Die zei van marktonderzoek is nodig voor een goede competitieve markt. Daar worden we allemaal beter van. En dat is eigenlijk wat wij aan de tafel brengen. We zorgen dat mensen elkaar beter begrijpen. We zorgen dat mensen hun klant beter begrijpen. En uiteindelijk als consument ben je daar ook weer. Dat is een beetje te ver misschien uitgerekt. Maar ik ben natuurlijk gewoon ondernemer. Ik maak gewoon een mooi product waar mensen blij van worden. En nu zijn dat onderzoekers. En dat gaat fantastisch. Nog één vraag via Twitter. Die zegt eigenlijk van jij werkt natuurlijk heel nauw samen met de traditionele onderzoeksbureaus. Ja, ja. Is dat nou juist een succesgarantie voor jou? Of is het ook, dreigt dan ook de ondergang? Want die mensen hebben het natuurlijk best wel moeilijk met de komst van internet en alle nieuwe technologieën. Wow, dat is een goede vraag. Ik denk dat aan de ene kant is het zo dat we moesten best wel door een muur heen, weet je wel. We hebben echt anderhalf jaar lang hebben we echt keihard lopen vechten tegen die traditionele onderzoeksbureaus die we als klant wilden. Sowieso kom je daar binnen en dan zeg je van, ik heb een dienst. Wil je hem hebben? Ja, we willen hem exclusief. Volgens mij weet je, dan zeg je, volgens mij weet je niet helemaal hoe dit werkt. Jij moet van mij een dienst kopen en daar betaal je geld voor. En dan zorg ik dat jij meer geld kan verdienen. Zelfs dat was bij een onderzoeksbureau op sommige facetten al echt heel erg veel gevraagd.
Nou, dan komen we bijvoorbeeld bij TNS Nipo aan. Dan zeg je, nou, TNS Nipo, je moet mij je data geven. En dan zeggen ze, ho ho, data gaat niet over de drempel hier. Ik zeg, nou, dan heb je pech, want je moet met ons samenwerken. Hè, want dan kun je mooie nieuwe klanten aantrekken. En uiteindelijk gaat het balletje dan rollen. En uiteindelijk is dat gebeurd door mensen binnen die organisaties die een soort van evangelistische functie daarbinnen hebben. Hè. Dat zijn jongens zoals jullie en ik. En, ja, die snappen het wel. En uiteindelijk komt het dan wel naar boven. We hebben klanten die nu een jaar bij ons lopen en nu pas zeg maar helemaal over een hele panel gaan draaien. Dat moet gewoon even bewezen worden. En dat, ik denk dat iedere start-up dat heeft die iets nieuws verkoopt. Weet je wel. Je probeert gewoon samen te werken met partijen die hele andere belangen hebben. Maar ja, je moet ze wel af en toe een beetje die kant op sturen. Wat verstoren jullie? Wat verstoren wij? Wij verstoren de survey waarin wordt gevraagd... hoe lang zit u op nu.nl? Hoe lang zit u op huis.nl? Op welke website komt u het meest? Nou, die vragen kunnen jullie niet beantwoorden. Ja, dat kan niet. En er zijn heel veel mensen die het proberen. En ik zeg van nou, super als een klant ervoor wil betalen. Maar het is gewoon niet de waarheid. En dat is de markt die wij verstoren. Maar op een hoger niveau zou ik zeggen... begrip over digitaal leven, zeg maar. Ik kijk naar Paul Witteman en zit daar, dat is al een tijdje geleden, zit daar Herman Hulst van Guerrilla Games zit daar aan tafel. Die heeft de grootste Nederlandse mediaproductie alle tijden gemaakt. En Paul Witteman zegt tegen hem, dus jij hebt een spelletje gemaakt. Nou, als je me boos wil hebben, dan is dat er wel eentje. Want je kan niet zo praten over zoiets belangrijks als dat. Over wat dat inneemt in ons leven. Zij het een digitaal leven, maar ja, dat is niet te min een leven. En dat is een beetje de passie die wij hebben bij Wakupa, is dat doorbreken, zeg maar. Hè? Dus dat backup met feiten, laten zien dat het echt anders is. Kijk, wij weten het al, weet je wel. Maar soms moet je het gewoon kunnen bewijzen. En maar nu hebben we het over onderzoek, hè. Ik bedoel, toverwoord in de reclamewereld is targeten, retargeten, nog beter. Ja, ja. Het lijkt mij dat wat jullie doen daar natuurlijk bij uitstek geschikt voor is. Dat je... Wat we wel doen is, wij meten bijvoorbeeld ook bannercampagnes. Het is wel zo dat wij altijd achteraf meten. Ja, dat is misschien wel een zwakte van onze software. Ja, want dan kun je dus niet real-time retargeten bijvoorbeeld. Nee, dat klopt, inderdaad. Ja, het is ook echt een onderzoek. Maar doe je dat bewust of is dat een... Nee, dat is de methodiek die we hebben gekozen. Hè? Want je moet je voorstellen dat als jij een dag browst, dan heb je duizenden URL's die je misschien bezocht. Jullie misschien duizenden. En dat wordt één keer per dag naar jullie toegestuurd en dan analyseren. En dan ga je dat analyseren en je moet er kaas van maken en dat duurt even. Ja. We zijn wel echt aan het kijken naar bijvoorbeeld... soms zijn er bepaalde dingen die wil je dan real-time weten. Bijvoorbeeld dat KLM bijvoorbeeld wat ik noemde. Dat wil je echt op de seconde wil je meten wat er aan de hand is online. Nou, daar zijn we wel mee bezig en daar zijn mogelijkheden voor om dat te doen. Maar eigenlijk de nadruk bij ons ligt gewoon op het meten van effectiviteit... en het meten van lange termijn stromen, zeg maar. Want dat is uiteindelijk... Kijk, je kan elke dag wel naar je statistieken gaan staren... maar ik denk dat je ook af en toe moet je een beetje langer terugkijken. Moet je gaan kijken naar... Wat heeft het nou voor effect echt op mijn zaak? Weet je wel, wat kan ik daarmee? Ja, ik ken jou een beetje. Volgens mij moet je ambitie veel groter zijn dan bol.com helpen. Ja, klopt. Wat kan je nog meer met wat je aan het doen bent? Nou, we hebben een heel mooi project gedaan voor Google. Dat vond ik echt fantastisch, maar daar mag niks over vertellen. Dat is heel erg flauw, maar ja, het is echt zo. Het was, kijk, dat soort dingen, dat vind ik heel leuk. Maar ik vind bol.com ook heel vet, want die gasten die hebben zoveel traffic. En om ze daarmee te helpen, dat is echt heel erg tof. En de grotere ambitie voor mij is gewoon... We hebben nu in Amerika is Comscore nu goed bezig. Compete.com is een tijdje geleden aan TNS verkocht. Dat zijn grotere partijen die nu dat nu bewijzen. In Europa is net Netstad gekocht door Comscore. Die Netstad heeft een andere methodiek dan ons. Zij meten alleen mensen die zijn aangesloten. Wij meten elke website op het hele internet. Let op hoor, Michiel luistert mee. Ja, super, super. Hoi Michiel. Beantwoord mijn e-mail is. Nee. Het is gewoon lachen om te zien van hoe zo'n Comscore, hoe die daarin staat. En ik vind het heel erg mooi wat zij doen ook. Dat ze bijvoorbeeld de persberichten die zij over mobiel doen. Zijn wij nog geen eens mee bezig met mobiel. Ja. Maar de visie die zij hebben op zo'n niveau, ja, dat is ook mijn ambitie. Ja. Ik wil eventjes naar een ander onderwerp wat je heel erg bezighoudt, waar je ook veel over schrijft, over start-ups, start-up-cultuur. Ja. Ja. Ik begrijp dat je ook recentelijk bij het ministerie geweest bent, aanwezig bij een topteam en daar mocht meeluisteren over wat ze van plan zijn daar op innovatie. Hoe is die start-up-cultuur in Nederland en wat gaat daaraan gebeuren? Gaat de regering jou en de jouwen daar een handje aan helpen?
Nou ja, nee. ik denk dat ze me wel gaan helpen, maar niet direct. Uiteindelijk is de start-up cultuur in Nederland heel erg klein. En dat zal ik ook als eerste ontkennen. Ik denk dat er misschien 150 oprichters van start-ups zijn in Amsterdam. Dat is niet heel veel. En dat, dat noem ik start-up als een hele nauwe definitie van een online gerichte IT-business die zelf alles in-house ontwikkelt. En ja, dat concept, toen wij begonnen in 2006 bestond het echt niet. Toen schreven ze start-up nog niet in de krant, want dat was een Engels woord. Ja. En nu, weet je wel, dan stuur ik mijn column naar het FD en dan veranderen ze start-up naar internet-start-up, want dat was nog wel oké. En zelfs dat doen ze nu niet meer. Dus dat betekent dat het woord, het principe, is ingeburgerd. En dat is mede ook dankzij dingen zoals bijvoorbeeld de App Store. En je hoeft niet meer tonnen op te halen, weet je wel. Je kan een proof of concept in de App Store gooien en dan ben je een start-up bijna, weet je wel. Ik denk dat het op zich in Nederland wel goed gaat. Maar er zijn een paar dingen die ons tegenhouden. Ik heb ook tijdens die dag met de top 10 heb ik ook gezegd van, nou ja, bijvoorbeeld die 18.000 euro startkapitaal van de BV, die moeten zo snel mogelijk uit. Ik heb gehoord dat die in 2012 er pas uitgaat, dus we moeten nog even wachten. Het feit bijvoorbeeld dat opties belast worden, hè, dus jij hebt als start-up heb je heel weinig geld en je wil zorgen dat je goede mensen aantrekt. Hoe ga je die mensen aantrekken? Je geeft ze een stuk van je bedrijf. Ja. Maar ja, dat is belast en die belasting die wil je dus afhouden, hè, totdat je dat kan betalen. Nou, in Nederland is het gewoon heel lastig. Dus wat je dan gaat doen is, je krijgt gedoe met stichtingen en je hebt certificaten en bla bla bla, zo kun je niet van mee vervelen, maar het is heel te veel regeltjes. Ja, te veel regels. En ik, dat is ook mijn boodschap aan de top 10 geweest van, wat ga je doen om uit de weg te gaan? Want al die gesubsidieerde van borrels van jullie hebben we niet nodig. Gesubsidieerde evenementen van jullie hebben we ook niet nodig. Wij willen gewoon dat jullie uit de weg gaan. En die evenementjes doen we zelf wel. We hebben ook samen met 4 andere start-ups hebben we een evenementje hier in Amsterdam, STIC. Start-ups in een kutklimaat staat het voor. En we zijn het gewoon begonnen. We hebben een paar pizza's, een paar blikken bier en Peter van Spaals van TomTom en Werner Vogels van Amazon. En ga het maar vertellen, jongens. Nou, dat is ook goed. Ja. Ik heb helemaal geen overheid nodig. Nee. Dus ja, dat is een beetje. Ik weet niet of die boodschap gewaardeerd werd. Maar zo heb ik hem wel gedropt. Ja, Roland P. wil van jou weten wat de meest opvallende, grappige of bizarre data is die jullie de afgelopen jaren naar boven hebben gehaald. Wow, dat is een goede vraag. Dan moet ik even nadenken. Tussendoor krijg je de groeten van Michiel B. over. Oh ja, groeten terug. Maar hij zegt niks over de mensen wat hij gaat beantwoorden. Zie je, lekker antwoord. dat is een hele goede vraag. Ik denk dat op een gegeven moment waren we WK-wedstrijden waren we aan het volgen. En terwijl het WK aan de gang was, wilden wij gewoon weten, wat deden mensen online? Nou, en toen zagen we gewoon dat mensen echt volledig in de betting site zaten, zelfs Nederlanders. Ja. Keihard aan het wedden. Unibet, alles en nog alles wat Unibet was de grootste de meest bezochte site tijdens een bepaald gedeelte van het WK. Nou, als je daar dit toont dus ook de relevantie van wat je doet aan. Dus ja, de discussie die nu speelt over het legaliseren van online gokken. Ja. Daarvoor zeg jij, ja, logisch. Ja, maar ja, mensen doen het toch wel. Ja, je hebt helemaal gelijk. En ja. Ik denk gewoon dat het voor ons op dat moment was het meest opvallende. Omdat, ja, weet je wel, je zit daar in je oranje t-shirt, je zit voor je computer en je ziet het gewoon gebeuren. En dat is gewoon het vette, weet je wel. Dat vond ik heel erg tof. En ja, er zijn bijvoorbeeld dingen die wij weten over bepaalde doelgroepen. Er was een politicus bijvoorbeeld, een SP-politicus. Ik ben even de naam kwijt, maar ze is de dochter van Marijnissen. Die zei in een gemeenteraad, ja, echte mensen zitten niet op Twitter. En toen dacht ik van, nou, dat zullen we nog wel eens zien. Dus toen heb ik eigenlijk alle statistieken van het CBS gepakt, hoe normale mensen eruit zien. Hè, wat hun gemiddelde opleidingsniveau is, hoeveel ze gemiddeld verdienen. En toen bleek gewoon dat exact overeenkomt met Twitter-gebruikers in Nederland. Dus er is geen, en ook met huisgebruikers en ook met Facebook-gebruikers. Het enige is dat ja, sommige Twitter-gebruikers zijn net ietsje jonger. Maar dat is echt een heel miniem verschil. Dus kijk, als je over dat soort dingen kijkt, dan heb je gewoon zoiets van, ja, mensen weten gewoon niet waar ze het over hebben, weet je wel. Nee. Dus dat was erg, erg leuk. Ja, daar hadden we net nog even met in de nazit met Maurice de Hond over. Wat jullie veel meer doen, zeg maar, dan hij is. En feit hun kijken, niet vragen wat mensen vinden, zeg maar kijken wat mensen doen. En doordat ze, en dat kan een heel ander antwoord geven. Hey, als mensen aan mij vragen, wat kijk je het liefst? Ja. Dan zeg ik misschien ook documentaires. Ja. Maar als die documentaire is, dan kijk ik toch naar wat anders. Kijk gewoon porno. Ja. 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 Nee, dan gok ik. Dan zit ik online te gokken. Ja, ja, ja.
Herman wordt heel rood. Nou ja, het is, ik denk nog steeds niet dat vraagstelling dood is, hoor. Misschien begrijp je me niet verkeerd. Ik denk wel dat er bepaalde dingen zijn. Kijk, als jij een waarom wil weten, dan kan ik je de statistiek laten zien. Maar onderscheid tussen feiten en aan de andere kant meningen, opinie en dat soort dingen. Ja, een gedeelte van gedrag is ook echt wel een keuze, weet je. We zijn niet allemaal slaven van Google of zo, die een beetje rondklikken. Er zit gewoon een mindset achter. Hey, nog even over zeg maar startups. Je schetste net al, in ieder geval in de beleving is het afgelopen jaren veranderd. Hoe is het afgelopen 5 jaar veranderd voor start-up, om een start-up te beginnen? Je noemde al een voorbeeldje van een app store. Ja. Welke drempels zijn er weggevallen door ontwikkeling als cloud computing, et cetera? Nou, ik zal je een concreet voorbeeld geven. Recent is een start-up begonnen, Silk. Hartstikke mooie app, wat eigenlijk alles te maken heeft met een soort van semantic intelligence of zo. Dat klinkt een beetje vaag, maar zorg er gewoon dat je gemakkelijk onderzoek kan doen op basis van een grote lap tekst. En die jongens die zijn gestart. En eigenlijk zijn die precies hetzelfde gestart als ik. En die hebben, allereerst hebben ze goed kapitaal op weten te kunnen halen. Floris van Huijs heeft geïnvesteerd. Han de Groot van Metrics Lab heeft geïnvesteerd. Dat zijn allemaal mensen die met het bijltje gehakt hebben, die gewoon precies weten wat je moet doen. Nou, die mensen, geloof het of niet, die waren nog niet aan het investeren toen ik begon. Nee. En daar hebben ze echt wel, ik wil niet zeggen geluk mee gehad, want je moet heel erg je best doen om dat te krijgen, maar ik denk dat Solar, oprichter van Silk, die heeft dat heel erg goed gedaan. En die heeft exact de juiste mensen weten te benaderen. Nou, je noemt inderdaad cloud computing, dat is een hele goede. Op dit moment draaien wij alles, echt van tot de weblog aan toe, draaien we op Amazon Web Services. Nou ja, wij hebben zulke bakken met data. Mochten wij dat zelf zouden willen doen op onze eigen service, dan konden we dat gewoon niet betalen in het begin. En dan hadden onze servers down gelegen en hadden we heel veel problemen gehad. Dus dat is een heel groot onderdeel daarvan. Er is meer een netwerk rondom startups. Dus er is meer een supportnetwerk waarbij je mensen hebt die dit niet zozeer de succesvolle mensen, dus de mensen die al een exit hebben gehad, zoals Forrest van Hives, maar meer jongens, Renato van Cardcloud en Steven van Marvia en al die mensen die gewoon iets meer naar buiten komen en die waar gewoon naartoe kan gaan en zeggen van joh, ik zit met een probleem met hiring. Ik kan de goede mensen niet vinden, kunnen we daarmee helpen? Of en als laatste zou ik zeggen dat steeds meer mensen weten dat ze bij een start-up kunnen werken. En dat is een goed fenomeen. Dus als jij bent afgestudeerd, dan ga je niet meer naar Capgemini, maar dan moet je nu naar een start-up gaan. Dan kun je... Maar doen ze het, maar dat doen ze nog niet, hè? Niet allemaal. Nee. Nee, ik heb wel net een sollicitant gehad die echt zei van ik heb het even aangekeken en ik wil gewoon bij een start-up werken. En school is het niet voor mij. Dus ik heb het afgerond en ga nu echt aan het begin. Dus het begint wel wat te komen. Kors vraagt, hoe kunnen banken start-ups helpen naast geld? Nou, die vraag heb ik al eens eerder gehad. Ik denk dat op Picnic heeft Vodafone heeft Mobile Clicks gedaan. Dat was een grote commerciële entiteit die iets te winnen had met het vinden van start-ups, namelijk publiciteit. Mm-hmm. Ik vind gewoon dat banken dat ook moeten doen. Ik vind dat een bank gewoon zo'n soort van, ik geloof dat ABN AMRO die doet dat ook. Die schrijven competities uit voor start-ups. En dat de beste wint. En ik krijg gewoon €50.000. That's it. En dat is het enige wat startups nodig hebben van banken. Gewoon, als je niet cool bent, dan moet je het kopen. En startups zijn cool, dus geef het gewoon aan een startup. Ja, er komen toch ook wel wat vragen binnen op Twitter van wordt het niet te veel geromantiseerd, hè? Die startups. Zijn veel startups niet eigenlijk bezig met gewoon geld inzamelen in plaats van met innoveren? Ja, je hebt nu hoe kijk jij daar tegenaan? Je hebt wel een discussie nu dat de bubbel er weer is. En doe je daar een beetje op? Ik denk dat er zijn genoeg startups die natuurlijk onzin aan het doen zijn. Hè? Ik bedoel, ik kijk naar zoiets als Color en ik zie hem niet. En er zijn mensen die het wel zien. En heb die, meen ik, $40 miljoen aan investeringen heeft opgehaald. Precies. En waar bijna niemand kan uitleggen wat het precies is. Ja, en ik heb daar nu wel misschien een iets andere visie over. Maar toch heb ik zoiets van, ik zie hem daar niet. Dus je hebt helemaal gelijk. Laten we niet al te veel romantiseren. Er zijn natuurlijk ook gewoon mensen dat dan niet het probleem. Kijk, je kunt dan wel pleiten voor het afschaffen van die €18.000 voor de BV. Of dat de banken geld moeten gaan weggeven voor het beste idee. Ja. Maar weet je wel, er is ook geen enkele garantie dat een start-up daadwerkelijk wil innoveren. Dat het succesvol wordt niet. Maar ook als zo'n start-up een paar miljoen ophaalt, dan is er toch een soort van commercieel vertrouwen in. In ieder geval door de aandeelhouders. En dat betekent ook extra banen. Dat betekent een gezondere economie. Dat betekent geld dat door die start-up heen vloeit. Dus daar iets is voor te zeggen om dat in ieder geval op die manier te supporten.
Maar ik ben het met je eens dat het in ieder geval niet zo is dat je het woord start erop kan zetten. Nou, maar ik zou dan zeggen, laat het gewoon een gezonde investeringsbeslissing zijn of je het een goed idee vindt. Ja. Maar het vooral niet gaan supporten met quizzen, games en belastingvoordeel. Nou, ik denk dat als jij zegt van bijvoorbeeld een bank. Die kunnen dan heel veel dingen echt heel stom hun geld uitgeven. Laat ze dan in godsnaam gewoon aan start-ups doen. Ik ben het wel met je eens dat op een goede manier moet gebeuren. Een van de dingen die nu een slechte tendens is, is dat de overheid probeert om nu subsidiegelden uit te gaan keren aan start-ups. Ik denk dat dat niet de weg is. Ja, ben ik, ik denk dat er een gezonde plek is voor subsidie, maar software is dat bijna nooit. En dat meen ik echt. Er zijn heel weinig software dingen die ik ken die gebouwd moeten worden met subsidiegeld, wat mij betreft. Dus ik heb gewoon zoiets van, ja, laat de markt dat testen en laat een investeerder dat doen. Kijk, uiteindelijk, als je subsidie ergens ontvangt, dat is geen slim geld. Je wil slim geld hebben. Je wil zo'n Floris van Huis die precies weet, dit knopje moet rood zijn en niet groen. Anders krijg je 50% minder kliks. Maar je bedoelt, het gaat niet eens om het geld. Het gaat om de deskundigheid die je inhaalt. Ja, ik ben een beetje eens met die persoon net. Het lijkt vaak te gaan over, kijk eens, iemand heeft geld opgehaald. Ik denk dan, betekent uiteindelijk ook een beetje van, kijk eens, iemand heeft een lening afgesloten, zeg maar. Is geld ophalen, ik bedoel, een succesvol bedrijf bouwen, dat is toch waar het over gaat. Ja, nee, ik ben het met je eens dat het niet gaat over hoeveel euro's heb je op de bank van investeerders. Daar gaat het niet om, maar het is wel een indicator. Als iemand zoals Silk die 100.000 euro krijgt, dan denk ik van, hey, tof. En die hadden echt wel een miljoen kunnen ophalen, geloof me. Maar zij kiezen 300.000 euro, want dat is wat ze nodig hebben, ze willen nu knallen. Nou, daar heb ik respect voor. Dus ik denk dat je inderdaad, kijk, als je zoiets als core neemt en je zegt, ik heb 40 miljoen ervan opgehaald, wat vind je ervan? Ja, ik vind helemaal niks. Dus ja, dat is toch een beetje, ja. Weet je wat, misschien is het een soort van spelletje wat we nog niet helemaal weten, want bijvoorbeeld zo'n 40 miljoen, ik geloof dat Sequoia daar, dat is de start-up waar ze het meeste in hebben geïnvesteerd, 25 miljoen hebben ze erin gestopt. Dat is nog nooit gebeurd. Nou, daar kunnen we dus nu op reageren. Maar dat gaat pas over een jaar of 10 gewoon weten hoe dat afgaat. Ja, het krijgt natuurlijk weer een beetje bubbelachtige kenmerken. Ja. Wij zagen dat ook in Austin, bij Southwest. Ja. Als je kijkt hoeveel venture capital daar rondloopt. En dat bij die ene, die zo'n dag met pitches. Dat daar gewoon op dat moment miljoenen over de toonbank gaan. Nou, Robert stond er 2 jaar geleden, denk ik. Dat is 3 jaar geleden. Dat je ook op Southwest je verhaal moest houden. Toen heeft dat was voor jou veel kleiner. Ja, was nog veel kleiner dingetje dan het nu is. Heeft dat jou geholpen? Ja, het heeft me wel geholpen. Het heeft me namelijk het netwerk geholpen gewoon. Hè. Dus we hebben nu best wel een goede relatie met Robert Skobbel. Die gewoon af en toe eens een mailtje stuurt en stuurt een mailtje terug. En dan schieten we al gewoon het idee af en zo. Nou, dat komt dan via die competitie. Dus dat is heel goed. Kijk, weet je wat het is? Ik denk dat op zich, je kan zeggen van, het is een bubbel, want er gaat veel geld erom, maar de tijden zijn ook anders. Hè? Mensen geven ontzettend veel, hè? Dat is ook iets weer wat wij meten, mensen geven ontzettend veel uit online. Je hebt nu dingen zoals Ideal, weet je wel, waarbij e-commerce enorm wordt vergemakkelijkt. De advertentiewereld is gewoon volwassen nu, meer dan volwassen zelfs. Het barst bijna uit zijn voegen, zoveel partijen zijn erin actief. Hoe lang gaat dat nog verder? He, dat zijn ook dingen die je kunt afvragen. Maar er zijn gezondere ecosystemen nu. Kijk nou zoiets als Kickstarter. Of zoiets als Airbnb. Ja. En die zijn nieuwe modellen aan het uitvinden. Dat is niet niks. Het is ook niet heel erg raar dat die 100 miljoen ophalen Airbnb. Want dat is een nieuw model. En die Ubercab, die gaat het ook gewoon weer doen. Ja. En al die systemen, ja, super mooi. En dat gaan we nu dus echt weer weten. En, ik weet bijvoorbeeld een start-up die nu bezig is, een Nederlandse start-up uit Berlijn, Gitsy, die bezig is om uit te vinden hoe ze rondleidingen online kunnen brengen. Dus ik doe een rondleiding door een stad, want ik weet de mooiste jazzcafés. Dan kan ik me daar aanmelden. Nou, dat is ook weer zo'n ding. Dat zou misschien 5 jaar geleden zou dat nooit gewerkt hebben. Want ik moest mijn creditcard invullen, allemaal lastig, word ik gescamd of niet. En nu is het vertrouwen. Er is vertrouwen. Het werkt. Weet je wel? Dus tijden zijn anders. We moeten even commerciële mededelingen. Oh ja, de commerciële mededelingen. Ja. Heel erg belangrijk. Want zonder die commerciële mededeling kon dit programma niet bestaan. Mede mogelijk gemaakt door dit programma Videobricks, Guided by Innovation. Videobricks richtte deze studio in. Helaas kun je de camera daar niet zien, want je kijkt nu naar mij via die camera. Maar Maurice de Hond zei in het vorige programma, dit is voor het eerst dat ik in een studio ben waar de camera kleiner is dan de microfoon. Die hebben we ook wel grote microfoons, maar dat terzijde. Ben je ook
geïnteresseerd in hoge kwaliteit video in de studio voor een scherpe prijs, mail naar info@fastmovingtargets.nl en we leggen contact. En de streaming van dit geheel is het dankzij Dutchview Webcasting. Dus wil je ook deze mooie kwaliteit bij de mensen thuis brengen? Dutchview is je partij. Heb je daar interesse in? Mail ook even naar info@fastmovingtargets.nl. Wil ik eigenlijk nog één vraag aan jou stellen? Want yes. als ik je volg, dan ben je met passie met je eigen ding bezig. Tegelijkertijd wil je eigenlijk ook zoveel andere dingen aanpakken. Welke terreinen denk jij nou van met de deskundigheid die ik heb? Of daar zou ik nou mijn tanden wel eens in willen zetten? Eerst is telecom. Want ik denk dat dat gewoon echt verkeerd gaat. Nee, ik heb daar, Je schreef daar deze week nog een column over. Ja, ja. Ja, jij zegt de jongens die gaan helemaal de mist in. Die, ja, ik denk dat KPN moet beseffen dat ze, dat had ik ook geschreven daar, dat ze een domme pijplijn moeten zijn en dat er innovatie bovenop hun netwerk moet plaatsvinden. Nou, ik denk dat dat echt van ondernemers gaat komen. Ze zijn het daar niet helemaal mee eens trouwens. Nee, dat geloof ik graag, maar dan hebben ze pech. ik denk dat, dat er voor zo'n... het is niet specifiek KPN. Ik ken mensen bij KPN en het zijn echt gedreven mensen. Maar ik denk gewoon dat daar innovatie nodig is. En ik denk dat daar iets meer mee gedaan kan worden. Het ging jou ook om de netneutraliteit. Ja, dat vind ik een heel groot punt. Wat door partijen zoals KPN niet wordt geaccepteerd. En ik denk dat het al realiteit is. Dus het is te laat om dat te accepteren. En ja, bijvoorbeeld wat ik ook nu zie is dat we zijn heel erg bezig met op onze mobiele telefoon waar we zijn geweest en waar we nu zijn. En ik geloof dat Jiri Engström had het ook gezegd op Mobile Mannen, dus die heeft me niet gehad, maar dat van waar ga ik nu naartoe, dat klopt dan niet voor mij of zo. En ook dat ditto wat hij dan heeft, is hem nog niet helemaal, dus er zit daar nog iets wat ik wel interessant vind. En daarnaast zie ik gewoon dat er nog best wel veel van die grotere, bijvoorbeeld banking. Hey, je ziet nu wat BankSimple nu aan het doen is in Amerika. Dat vind ik heel interessant. Waarbij ze zeggen van nou, we strippen een bank tot zijn essentie. En we doen daar supergoeie support omheen. En dat vind ik heel erg mooi. Daarnaast zijn er heel veel dingen die nog... Kijk, als je nu bijvoorbeeld kijkt naar de technische kant, ik ben ook programmeur van origine, dan kijk je bijvoorbeeld naar dingen zoals Node.js of je kijkt naar dingen zoals Amazon Web Services of wat kun je daarmee? Nou, we zijn echt daar nog maar net begonnen, dus ik denk dat het gewoon een tijd wordt van hele early stage applicaties die net even één klein dingetje goed doen, hè, à la Foursquare. En dan ineens, bam, er zit er een explore page in en dan is het drie keer zo relevant. Ja. Nou, en dat vind ik heel interessant, zeg maar. Nog één dingetje wat ik wil noemen is de filmindustrie. Want ik denk dat het is een grove schande dat wij hier niet zoiets hebben als Hulu Plus of Netflix. En ik snap dat totaal niet waarom dat niet zo is. Dat snap ik niet. En dan koop ik een film van een speciaal Amerikaans account genomen. iTunes Amerika. Ik een film bij iTunes. Die download ik op mijn iPad. En dan zeg ik tegen mijn zoontje, zullen we hem anders even aan de beamer hangen? Hang ik de film, $14 gekocht, hang ik aan de beamer. Zegt de iPad tegen mij, je mag deze film niet op een secondary screen bekijken. Nee, dankjewel. Zo blijf ik films kopen. Ja, nou, er zijn nu wel een paar grote partijen mee bezig, hè, ja, voor de Nederlandse markt. Nou, gelukkig. Dus, en ik hoop echt dit jaar dat nog, dit jaar nog wordt er gelanceerd. Nou, het zou mij fantastisch lijken, want ik ben nu, ik zal het maar verklappen, ik ben nu bijvoorbeeld een nieuwe serie kijken, Game of Thrones. Ja. En ik kan het gewoon niet in Nederland kijken. En dat is gewoon echt schande. Dat is gewoon echt schande, want het is een supergoede serie. Ja. En waarom kan ik dat niet gewoon alle minuten op mijn beeldscherm krijgen? Als ik het kan downloaden via torrents, dan moet het ook gewoon via legale wegen kunnen. Ik vind het echt onzin. Hey, wij praten eigenlijk gewoon zo direct. Ja, laten we er een eind aan maken. Formeel maken we er een eind aan. Wil ik even bedanken Geert Verhoef, Peter Hazenberg voor de techniek, Wessel de Valk voor de overview, voor de supervisie. En heel erg wil ik ook bedanken Esther Gons, die de vormgeving van dit geheel heeft gedaan. En ook van de leader en werkt aan de site die dan in september van start gaat. Volgende week zijn we er weer om 9 uur. Bedankt voor jullie reacties. Zoals gezegd, wij praten hier gewoon door.